Goeie en welkom bij het muzikale dwarsplein van Friesland. Het draait Joert om een hele protte wutkunster. Sigrid Kingma als dichter van Friesland. Quo en Polier als rappers. Maar we doen nog volle meer. Onder andere ik mij Spinvis. Dit al hier in Noorderwien. Rick is een zo ben ik nu eenmaal type. Het type dat zich kenmerkt doordat het zich vastklampt aan zijn gewoontes. Lastig, als je niet kunt luisteren naar wat ze zeggen. Lastiger, dat is dat je er zelf misschien niet door zal hebben. Of ben je echt die luisteraar, weet je van connecten. Als ik al weet wat jij niet kent, wie of wat is kennis. Geef je een ander wel gelijk wanneer het terecht is. Of ga je telkens in discussie en mis je de stelling. Heb je die blinde vlek ontdekt of zit je te ontkennen? Ik geef je zoveel impressie, te veel om te verwerken. De internet bestond een met die zinnige teksten. Of is het pretentieus, presenteer je soms gekte. Ik twijfel vaak aan mezelf, dus vind je me de beste. Hoef er geen aandacht aan te besteden, maar ik bevestig. Gewend om te battelen, touw me psychisch scherp. Ego-trippers raken down to earth als ik een freestyle zet. Doe je uit de hoogte, dan geef ik je hoogtevrees. Geef je een show, watch out, voordat ik overneem. Om je de hoop te geven, positieve flow te geven. Als ik regels zo vertreed, net als de overheid het teven. Onze minister-president heeft gelogen voor even. En nee, het afgelegd, koos ervoor om hem te breken. En volgt de voorbeeld door zich minder te herinneren van gisteren. Strippen door de alcohol en middelen. 11-jarige strippen voor een snap. De wereld is echt, hier raakt verspild terwijl je speelt achter je scherm. Lastig hè? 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 Eerst moet het top-down, dan moet het de bottom-up, dan krijgen we gezamenlijke printers, dan krijgen we weer brainstorm-corners. De trein stopt niet meer op het gepasseerde station. De sfeer is te krom, tijden van weleer die komen niet meer. Die tijden zijn om. Opgetrokken rook dwarrelt omhoog richting de zon. Tot de assenstof wederkeert op de grond. Zeg me waarom, doet iedereen zo dom? Doet iedereen zo godvergeten, verheven over het leven? Problemen alom, iedereen heeft moeilijkheden en zit soms aan de grond met zijn kont. Leef intens, want de wens is de vader van de gedachte. Helaas zien we de mens onze aarde verkrachten. Alles staat in de hands, neem de camera uit de handen. Stel hem scherp en besef het even zelf. Het zijn zware lasten die we dragen, net als zware tassen. Generatie jaren 80 gasten lopen achter. Tussen analoog en digitaal tonen geen karakter. Maar de klap die komt het hardst aan nu ze niets verwachten. Zal het ooit nog wat worden? Wordt het Save the Last Dance of toch dansen ten onder? Dansen met Jansen in de Temple of Doom. Met de ranzige after ergens in de afternoon. Er is niets aan te doen en toch laat het me koud. Ik herkende bij mezelf de 5 fases van rouw. Heb inmiddels geaccepteerd, het wordt niet meer als van Naus. Dus ik neem nog maar een borrel en een korreltje zout. Yeah, het wordt niet meer als van Naus. Dus ik neem nog maar een borrel en een korreltje zout. Yeah, het wordt niet meer als van Naus. Dus ik neem nog maar een borrel en een korreltje zout. Lastig hè? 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 Lastig. Lastig. Lastig hè? Lastig hè? Zo ben ik nu eenmaal patroon. Yeah. Het wordt niet meer als van Naus, dus ik neem nog maar een borrel en een korreltje zout. Yeah, het wordt niet meer als van Naus, dus ik neem nog maar een borrel en een korreltje zout. Lastig hè? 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 Wat is het toch? Lastig hè? Lastig hè? Lastig hè? Lastig hè? Lastig hè? Lastig hè? De mensen zijn soms zo lastig hè? Lastig hè? Lastig hè? Lastig hè? Lastig hè? Lastig hè? Jezelf zijn is zo lastig hè? Lastig hè? Lastig hè? Lastig hè? Lastig hè? Lastig hè? Yeah, het wordt niet meer van Naus, dus ik neem nog maar een borrel en een korreltje zout. Yeah, het wordt niet meer als van Naus, dus ik neem nog maar een borrel en een korreltje zout. Lastig hè? Lastig hè? Lastig hè? Lastig hè? Big up the cloud mind. Big up naar Red. Big up naar Noorderwien.
En nogmaals, welkom bij Noorwin. Mij onder de opening van dit programma. Ja, ik vind het een fantastisch deel. Straks wordt het ook nog een trio trouwens. Quo, mij Polier together. Ze gaan een prachtige EP uitgebracht, Noorderlicht. Maar er komt een nieuwe plaat van hun uit. Die zullen ze heel presenteren op Explore Noord. Daar zit weer een verhaal omheen. Even, reden genoeg om deze beide wutkunsters uit te nodigen. Wat ik al zei, straks praten we met ze. En komt er nog een klassieke jongeres bij. Hoor dat vast. En schreeuw het in de agenda, Explore Noord. En of we toch hoe live optreden zijn, festivals en dat soort zaken. En ik heb nog een paar live tips van dit weekend van jou. Ik let er eerst even in je sim. Er is namelijk een Iependij. Dat zijn al die kunstenaars en creatievelingen die bij elkaar komen. Ik had over de Blauwe Vis Ateliers. 11 en 12 november, dus als je goed in de agenda joggen, is dat zaterdag en snijn. Even afhankelijk natuurlijk van wanneer je dit programma joggen. Ga er vooral heen, want daar kunnen creatieve mensen een prachtig verhaal vertellen. Ik let nog even in je sim. Of het live optreden zag. Snijtemikje in Glinsterstaten in Burgum is het Muziekkamerfestival. En dat is wat Americana, folkmuziek. Dat wordt hartstikke leuk. Het is de Miggies en de helte van de Janne. Het is mooi op die kleer. Met onder andere Gerard Company, Piet Kok en Roelof Reineman en nog volle meer. Dat is in Burgum, Glinsterstaten. En misschien net stinnen, maar erheen. Want ik kijk naar de lijsten. En daar geef ik even op praten. Er is weer een Driving Back. Ja, ik neem het maar even festival, concert. Rijn Vallinga, mooi dat is de best. Dankjewel. Het had wat festivalachtigs, maar... Ja, dat mag je zo noemen, ja. Een driving back in time. Ja. Waarom in de tijd? Waarom in het tiert? En dat doen we ook altijd met de bands die we hebben. Ja. En Driving Back in Time staat eigenlijk wat meer bekend om zijn gezelligheid. Buiten de hele beste bands om die we hebben. Maar het is gewoon altijd rete gezellig. Ja. Het is een beetje oldschool al jaren of net. Ja, eigenlijk wel. Als je het ziet nou ook weer de Cats in the House. Ik heb wel eerder een Cats band gehad in de Groene Weide in Bolsward. Ook heel goed, maar dit benadert het toch ook weer heel erg dicht bij de echte Cats. Hoor. Dit is, samenzang is fantastisch. Muzikaal staat het als een huis. Zeer professionele muzikanten. Ze weten wat ze doen. Bist je in die tijd al Cats fan of net? Nee. Letter worden? Ja, maar ik kijk bij ons thuis draaien ze die muziek allemaal wel. Dus ik wist als jonkje al wat de Cats was. Ik had al eerder verteld hier, ik zong me vroeger ook in slaap met George Baker. Nou, dat zit allemaal in diezelfde tijd. Dus ik ben wel opgegroeid met die muziek. Maar ja, als je jong bent en je gaat naar school, dan kun je niet zeggen ik ben fan van de Cats. Want ik ben opgegroeid in de 80's. Hè? En toen gingen we naar de kroeg. Dus dan moet je niet zeggen dat je de Cats mooi vinden. Nee, welke hoeken jij doen? Want ik wie dan, ik zit al in twee groepjes. Jij wat bij de Rockers. Maar ik zit bij de New Wavers. Waar zit je in? Ja, absoluut 100% New Wavers. Hè? Ja. Ik had The Cure. Nou, vooral The Cure. Ik had een bos haar op mijn hasje, zou ik die vertellen. Ja, ik nog. Een klon Je was nog meer dan ik trouwens. Een klont zeeper in. Een lange leren jas en met een kogelriem. Ja. Levensgevaar. Mensen waren bang van me. Ik deed geen vliegkwaad. Maar goed. Zo is het wel. Ja, maar toch begint in Bolzeton al een paar jaar overigens makkelijk bij zitten. Dit soort concerten voor de gezelligheid. Ja. Daar zit toch meer in die jaren 20 vaak, hè? Ik ben zelf 60s, 70s. Ja, ik heb zelf altijd in de band gespeeld. Driving Back, die is helaas opgehouden met bestaan. En ik heb nu nog een andere band waar ik nu inval. En dat staat toevallig ook op die poster. Dat is de Lazy Lads. En de Lazy Lads is de band van Lodi Fransen, helaas overleden. De kast hem natuurlijk nog wel. We hebben hier samen wel zitten spelen. Ja. Er zitten nog twee leden bij. Dat is Fokko Drent en Anno Posma. Fokko is de bassist, Anno is de drummer. En we moesten Lodi vervangen, want ze wouden toch wel graag door. En we zijn nu met z'n zessen. Zegt dat genoeg over Lodi of niet? Dat denk ik wel. Als je 6 man nodig hebben in totaal en je handen eerst 3. Ja, topmuzikant. We spelen Lodi zijn eigen nummers. En de nummers die Lodi mooi vond. Dus er zit een Beatles bij. Er zit Stones bij. Noem maar op. Oké, kom er snel. Aankomende zondag, Groene Weide, Bolsward. Kaarten ben er nog, maar het loopt als een tierenlier. En hoe laat begint het? Het begint om 4 uur de Lazy Lads. En om 5:30 hebben we de Cats in de house. En de deur gaat om 3 uur 's middags open. Heb je hem dan ook een eindtijd of let je hem dat maar onder de meesten zelf? Nou, we dronken ben met Nou, tot 9 uur in de muziek. En dan heb ik allemaal al genoeg gehad. Nou, het gaat om de gezelligheid, Willem. Dat is het mooie van ons.
Ja, onze zondagmiddagen altijd. Hartstikke mooi. En daar maak ik graag reclame van. Wie het kleine niet eert, is het grote niet eert. Zei het Mim helemaal in. Nou, dat is ik weer. Bolzert dus, als het een beetje, nou ja, de Cats en dat soort muziek gaan worst. Nogmaals, muziekkamer, dan komt ze wat meer in de singer-songwriters. Een beetje Bob Dylan, dat zwerken. De folkmuziek. En was ik nog wat creatieve keuzes zien komen, dan kun je altijd nog naar de ateliers. En dat is vol 2 dagen overigens. Die horen bij de ding ben al op snijn. Dus misschien kun je het ook nog combineren. Rijn, succes jongen. Mooi dat je er weer geweest. Dankjewel Willem. Mag ik nog één ding zeggen? Ja. Dit is misschien niet voor mijn eigen, maar de binnenlui die houden niet van deze muziek. Gaan even naar de Kilkenny's in Workum dan. Die spelen de zondags ook. En die komen from Ireland. Goed, dan geven we van de Ieren en de Cats naar de Frieske taal. Sigrid Kingma, ja, dichter van Friesland. Haar periode rent een beetje op haar eind. Daarom is ze hier in de studio. Together met een muzikant, Bruno Rummeler. Aas is het verhaal, maar nou deze beiden in de studio hier. Noorderwie live. Tusken toeken, hippen, driftstukjes zien heen en weer. Broeken worden net als zwet, fluitje naar een hartje teer. Jongen kennen ze alle jaren van Moskou, gele nachtegaal. Weet de battelijk door de jaren, Else niet versteert die taal. Ik wil jongen als een skis, sjerpen als een boerenspel. Maar een Griek, Jap, Noor of Fries is beplakt mijn meest gevel. Is het dreig om te verstaan hoe de noor mee jongt op praat. Taal is werkelijk als uw kleen, elke noren kleur en maat. Ik wil jongen als een skis, sjerpen als een boerenspel. Maar een Griek, Jap, Noor of Fries is beplakt mijn meest gevel. Ik zoek fluitje als een vink, jongen als een Christus stoer, als een rijnkolle afklink, al mijn taal de braadbolloer. Ja! Ik wil jongen als een skis, chirpen als een boerenspel, maar een Griek, Jap, Noor of Fries is beplakt mijn meest gevel. Kom er nog een keer. Ik wil jongen als een skis, chirpen als een boerenspel, maar een Griek, Jap, Noor of Fries is beplakt mijn meest gevel. Ja, mooi duo hier in de studio. De ene kennen we als singer-songwriter, troubadour misschien ook wel, Bruno Rummeler. En die andere is dichter van Friesland. Daar neemt ze gast Ooskier van trouwens, Sigrid Kingma. Het is wel aardig, want ja, ze treffen elkaar in tekst en muziek. En ik ga ze even op de bank. Ze gaan aan nog 2 noemen ze hier live in de studio. Man. Welkom beiden, leuk dat je er binnen trouwens. Sigrid, ik weet dus toe van jongs af al een grote muziekliefhebber wierst en nog steeds best. Maar wordt de muziek kon net missen in die dichter van Frieslandschap? Nee, ik denk dat ik een meerwaarde houdt aan het dichtje en ik een breder publiek loekt. En dat is eigenlijk wat je als dichter van Friesland als opdracht had. Dus ik heb bezocht om zo volle mogelijk kunstvormen in die 2 jaar te doen. En dit is wel een van de mooiste daarvan, ja. En koest Bruno al als muzikant, zeg maar? Ja, ik hoor Bruno al. Ik heb Bruno al een paar keer jongen op dichters, jongen eigenlijk. Hè? Maar dan nooit muzikaal wat met die? Nee. Dus dat, ja, mooi geerwerking dus. Bruno, Nee, want ja. Bruno die went het naast de vrouw die het filosoferen mij bij doet, Jolanda. Dus zij ben boerlijk. Ja. En zij kwam bij mij het project op een kletter. Liedverhoortje dus. Hoe heet dat ging? Kwam zij mij een tekst en vervolgens schreef u er een nummer bij? Of is de oorsom gaan, Bruno? Ja, die teksten die waren al klaar. En dat wie de opdracht eigenlijk, nou, daar muziek bij schreeuwen. Maar we kwamen staan gewoon wel wiels schreeuwen. En ik wil achter dat nou dan een tekst ik nog wat mooier koeien. En de Sigrid de vrijheid zelf, ik wil veel om nou, daar nog wat aanpassingen aan te doen. We toch het nog wat beter weer bij de muziek passen. Maar ja, ik heb eigenlijk de muziek schreeuwen en de tekst weer al. Ja, want du bent natuurlijk een songschreeuwer, dus ben ik wel wat wend met teksten, big leaks. Maar dat is, krijgt weer wat oors als poëzie vaak. Hè? Het met ritme zal je wat kloppen. Het is passende mitten, denk ik, hè, of net? Ja, maar het is wel zo dan past het wel heel mooi. En dan kan het ik in de muziek heel goed. En zo dan is het ik denk dat op 1 en 2 stukjes zelfs toch de muziek, de poëzie juist nog wel mooier worden is. Dus het wie nevens mij ik wel een hele mooie wisselwerking. Ja.
Ja, even over de muziek. Want ja, dan mag het natuurlijk de holle leren, mag het jongen. Hast u nu nog bemoeid met de melodieën bijvoorbeeld? En met de nummers op hemzelf? Of toch, nou, dit is wel goed zo? We hebben alle vestjes mijlkors kreun. We gaan gewoon bij elkaar zitten en hebben we er wat van maken. Ja, hoe vol het trouwens in totaal? Want je hebt door hier het treien, maar er zijn meer vestjes, hè? Ja, we gaan al eens jette treien dienen, dat wie in december. En we gaan uiteindelijk alve vestjes voor alle steden in Friesland hebben we een vestje. Komt daar nog een album van u of zo wat heen? Of zit je hem nog in een opnameproces of zo wat heen? Nou ja, dat wonen we eigenlijk wel dwaan. En dat valt eigenlijk een beetje buiten mijn dichter van Frieslandskip. Maar wij willen graag met dit project verder. Want we willen ook dat als wij net op basiskwalen komen, dat die band de vestjes jaren kennen. En nou ja, het is net alleen voor band leuk. Het is ook wel voor volwassenen misschien. Dus ja, op Spotify, op YouTube. Dus daar ben we mee ondergang dat we een album maken. We hadden 3 vestjes opgenomen. En de rest willen we eigenlijk ook doen. Ja. En we zitten net voor niks op een kletter. Het zou ik wel heel leuk wijzen als we een tour langs de fontein doen kennen. Oh, dat zou wat te gek zijn, ja. Maar het al wat beter waar worden trouwens. Ja, dan moet de fontein ik on. Dat wordt wat simpel. In maart gieten we on, hè? De kletterdag. Ja, prachtig hoor. Nou, dat zit in het vet. Ja. Dus, ja. Leuk project inderdaad. Kijk even ons, we doen 16 bands, jongens van diezelf. En de eerste is de dichter van Friesland. Ik ben ook wel leuk voor die, Bruno. Ja, ik hou van die uitdagingen. En dat je dan weer in iets nieuws komt, een nieuw project. Dat je denkt, jeetje, van tevoren is er nog net een versje, wol tekst. En dan wordt het dan vers. En dan dat je denkt, pot vol blom. Daar zijn wel echt hele leuke versjes bij. Al je binker grutskop zelfs. Maar dat je denkt, pot vol blom. Zou dit ik nog wat verder komen kunnen dan van een paar band even jaren. Nou, dat zou hartstikke leuk zijn. Want het is een superleuk project. Met alve vestjes, alve steden, alve filosofische thema's. En we willen eigenlijk alve stilen. Dat we verschillende soorten vestjes hebben. Dus dat is heel leuk puzzelje eigenlijk. Van hoe maken ze iets wat erbij past. En qua sfeer. En ja, het is superleuk. Het is het eerste project wat ik begonnen ben als dichter van Friesland. En het is het laatste keer. Maar ja, dan ga ik wat. Het cirkeltje is rond. Om het zo te zeggen. Ja, mooi. En er is nog één dingetje wat we ik nog daarvoor kennen. Dat valt mij dan op. Het ene vesker is in gradage. Nou, dat is moeilijk Friesk. En wat simpeler Friesk. Ik wat moeilijkere veskers en simpelere veskers. En daar doen we echt nog. Proberen we van simpel naar wat dreger. Ik bedoel, net alle veskers zijn goed te verstaan en goed te volgen. Maar als er dan wat verder bent, dan wo. Nou ja, en dan zat hij aan een aardig huis mij kreeg. Dan was ik nog een halve echt verschillende veskers crew. Ik bedoel, net alleen apart van komen, maar ik nog geen verschillende stijlen dus. Moest aan de bak, Bruno. Ja, maar Sigrid is dat had ik jaren. Daar ben ik heel bescheiden, want daar heb ik nog 14. Daar heb ik een paar ideeën al wat dropt. En we wil al ideeën ik in de muziek doen, waar ik dan weer maar verder in ben. Of eigenlijk ik al aardig kleer weer. Dus ik ga het vooral trots zetten. Nou, dus ja. Praat aan nog even Sigrid verder over dichter van Friesland. Even hoe die, wat is het verder van doel? Had het plan voor het naaien hier, Biggelix? Wat naar hier? Nou ja, het Rintse stadion toch naar het eind van het hier. Nou, Bleef dat het hier roer is? ja, maar dichterbij vind ik wel heel wichtig. Ik zit nou in mijn laatste stuk gastvrij met Bruno. En dan heb ik een tour, dit hier nog, terug Zuidwest. Van 5 locaties. En begin november en de laatste is 6 december. 5 december is lekker eten, ik erbij in Lewinsky. Dat vind ik heel mooi. Dat ik dat nog wel mooi, oude ronde mooi. Dus zo zie ik zelf in een project. Dat past er wel wat bij, want dat is van de Meerskip. Maar oor hier, ja, dan beginnen we weer met de Fuelcultuur van Janne Witske de Vries. En de opening eigenlijk van oor hier. In april bijgelijks werd de Linsje-Rijn, waar ik vestgeskruw voor alle mensen die ridderen worden. Ja, en dan als je dan muziek maar licht verstandelijk beperkte meesken. Dat stiet al een keer al. Dus ja, er komen hele mooie maatschappelijke projecten. Dat kan ik wel verklappen. En daarna is het een eigen album. Hoor eens op berichten. En natuurlijk ook een paar met open kletter. Open kletter. Ja, precies. Ja. Goed. Nou ja, dat wil ik live hier, Gerrit. Het zit al hier nog wat in een soort demo-fase, maar de vestjes ben al behoorlijk mooi uitskreund. Zeker deze Jere live in de studio. De Bizze, Sigrid en Bruno. Zo lieflijk bist, dat mij als een biezen in de holle
zist. Licht en zwier, schiener je kist. Is de kant en vlam je heet, longer je list. Ons verroom, tro de mist. Komst verom, zoals bist. Komst verom, als het wist. Komst verom, ga die mist. Want wolkje dat sto bist, uit dibben hoe het waard. Stiek de kerst in een vel, op een dampig paard. Wist de blete voeten vrij, Hostikels fezen vest. En die witte dekken jouwt niet eens een rest. Komst verom, tro de mist. Komst verom, zoals bist. Komst verom, als het wist. Komst verom, Karimist. Als op hier boeren, stieren trolle kieren zoeren. Verschijnen die kantoren. Komst verom, tro de mist. Komst verom, zoals het wist. Komst verom, tro de mist. Komst verom, zoals het wist. Komst verom, nooit het wist. Bist verom, Karimist. Bruno en Sigrid dus hier in de studio met dat prachtige project. Wat vind ik in ieder geval. Oppenkletter. Ik kan Sigrid nog even vragen om zitten te blijven. Want ja, haar het eerste iets als dichter van Friesland, dat komt op zijn eind. Ja, ik moet het toch even vreten, wat flauwe vraag misschien. Maar hoe wie het? Terwijl heel lang om als dichter van Friesland hier in deze provincie rond te rennen. Het weer geweldig om je eigen projecten dwaan te maaien. En ik ga eigenlijk alles dienen wat ik dwaan woe. En ik ga een heel soort dingen die ik nog nooit eerder dienen ha. Dus het weer fantastisch voor mij. Ja, want Ik hoop dat oren natuurlijk leuk vond. Nou ja, volgens mij heb ik hele positieve dingen. Maar ja, er mag toch de kar even loeken. Hè? Het is best een pretentieuze titel die mij krijgt, waar je verliezen. Ja, het is wel een spotlight. En het is ook al een beetje een druk dat alle projecten die dost ik goed aan in de matten. En dat constant presteren moest. Ja. Dus dat is wel... Nou ja, en de grote media, Omroep Friesland, Leeuwarden Krant, iedereen publiceert een gedicht dat er weer een actualiteit het is wel een serieuze titel. Ja. Hast daar een paar reacties op gekregen? Op was die haast de projecten, maar ook de gedichten die ze publiceren haast? Ja, als ik een gedicht die had, dan heb ik altijd wel mensen die ik net koor dat ik reacties kreeg. En dat is wel heel leuk. Ja. En ik wil dus reacties van, nou, dit weet het net, ja. Maar ik kan net iedereen pleasen. In de uitkwam was van jezelf betocht hier. Of hier is net zo'n invulling in het begin. Ja, ik ga echt een projecten screuen en ik wist wel wat ik dwaan wil. Maar ik wist net dat het zo druk werd zo. En dat ik zo'n oren van vraag krijg zo van...
hele uiteenrennende dingen. Mensen die in eens poëzie in hun programma gaan willen. Voor een lezingen, conferenties, dat soort dingen. Of voor een kuier of een fietstocht. Nou, ik had de gekste dingen die. Dus dat weet je van tevoren natuurlijk nooit. Ja. Ja, misschien een rare vraag, maar best wel schreeuwen in die 2 jaar? Omdat toch op een andere manier misschien een rol krijgst. Wat ik al zei, het wordt gepubliceerd als een soort van actualiteit soms. Komen projecten. Ja. Best een oren dichter wordt? Nou, dichtje op de actualiteit is wat oors als vrij dichtje. En dichtje op fysiek en op een thema is een hele oren tak van sport als een bondelmeidje. Ja. Want dat doe je meer voor jezelf. En nu ben ik constant met een publiek bezig. Er best altijd aan het nadenken van het moet landen, het moet onspreken, het moet passend wezen, maar er misschien ik wel respectvol wezen naar bepaalde thema's. Dat leidt wat gevoelig. Dus voor de kranten is het een hele serieuze business. En ik wil graag wat heel wiezen in de stukjes schreeuwen. En dat ken nou wel wat meer. En dat doe ik dan op mijn blog, maar dat gaat net in de kranten. Maar ja, het is ik wel mooi om wat voor jezelf te schreeuwen. Dus ik vind ik wel leuk best nou. Ja, precies. Het is wel kleren het waar je eigenlijk. Ja, en in 2 jaar heb ik echt alles dwaan kent wat ik woer. Dus het is mooi. Ja. En toch gaat het, ik denk ik wel een bepaalde bekendheid opleveren en een bepaalde status. Ja, en het zijn fantastische dingen. En bijgelijks de Poëzie Slam, dat weer fantastisch. Dat weer een meer dan 60 man publiek. En dat weer dat best bezochte evenement in Tresor zowat. Dus dat zijn hele leuke dingen. Ja, en de posterwedstrijd vond ik fantastisch. En het Veskesmeidje, dat weer een hele leuke, nieuwe... Ja, ik ging me net realiseerd, maar ik ben nou eigenlijk muzikant. Dus dat is ik weer een verhaal waar ik helemaal net in zie. Muzikant, jongeres, hè? Dat is, songwriter, dan wil ik me aanmelden bij Buma Stemra en dat soort dingen. Nou ja, het is wel heel leuk om dingen te doen die ik nou nooit eerder die had. Daar hou ik wel van. Geen seconde spiek dus van deze periode. Nee. Waar wordt de naaien trouwens, wist je dat al? Ja, dat weet ik. Mooi. Nou, dames en heren, we gaan het nog bekend maken. De naaien dichter van... Nee, dat is eerst vierde. Ik had de neiging om daar alles over te framen, dan leven we dat maar net aan. Dus, nee, dan hebben we de titel. Maar dan net voor de camera. En ik het toch vreemd, wat binnen de plan verder? Ik is natuurlijk open kletter met open kletter. Ja. En verder nog, want komt er naar je bundels, komt er naar je werk van u of leest dat eerst even lezen nog? Nee, ik ga eigenlijk mijn zin net een bundel maken. Maar we maken nou een album en dat is eigenlijk wel leuker. Nee, ik wil net een bundel maken, want het is ik doel om meer publiek aan te lokken. En je loekt net meer publiek terug een bundel te maken, is mijn optiek. Dan look je alleen naar de mensen gewoon die toch al poëzie lezen. En ik wil eigenlijk wat orendingen doen, zoals posters en slammen en in de Iepen Bierhiet. Beeldgedichten, des gewoon zat ze in een rinnenkast, op een ruut, op een tas, op een rijntonne. Dat project is wel misleren, maar... Net alles geslaagje. Nee, precies. Je moet ik een beetje accepteren dat net alles kan. Ja. Zit het dan een beetje missen, dat hele circus of net? Ja, ik vond het wel heel leuk. Het is wel leuk, hè? Ja. Kijk, per aandacht, komt op leuke podia, leuke plakken, leuke mensen zien. Ja, maar ik vind het wel leuk om projectmatig te werken en dat het dan weer clear is en dat ik weer heel wat oors toch. Ik wil aan een bannenboek schreeuwen en ik wil een biografie van Diet Huber schreeuwen, dus ik ga weer hele horen dingen medaille aan. Gelukkig, ik ben nog lang net van die dat is het goeie nice. Dan zeg ik het maar gewoon. Want ja, we gaan toe dichters, maar dit is dus jongeres, muzikant, Sigrid Kingma, maar die horen muzikant Bruno Rummler nog een keer je live in de studio. Wat ik ben, de Siamese fusie, de orenhelte woe net wennen, al rap kregen wij ruzie, is toch even stoer, wat is dat voor gedrag, dan word ik sapoer, dat ik die mijn stommen slaag. Bargebieten, razernij, en ik stier er maar wat bij. Bargebieten, razernij, en ik stier er maar wat bij. Is het hard, of is mijn maat? Als
Hansje Klap, of is het mij knap? Is dat mijn klauw? Oh nee, dient au. Hap, snap, brul, miauw. Bist du mijn kameraad? Du hast mij de recht akkeerd. Ik ga mij zelfs weer bij de poort. Een broerlippe viel zo verkeerd. Ik ga liever een grapje nooit. Bargebieten, razernij. En ik stier er maar wat bij. Bargebieten, razernij. En ik stier er maar wat bij. Is het hard of is mijn maat? Hansje Klap, of is mij knap? Is dat mijn klauw? Oh nee, dient au. Hap, snap, brul, miauw. Bist du mijn kameraad? Zo het zonder schil net jaren. Maar binnen eens hier leuk te keren. Wat is het hard? Of bist mijn maat? Ja, klappen. Hansje Klap, of is het mij knap? Is dat mijn klauw? Oh nee, dient au. Hap, snap, brul, miauw. Is het hard? Of is mijn maat? Hansje Klap, of is het mij knap? Is het mijn klauw? Oh nee, dient au. Hap, snap, brul, miauw. Dat is mijn kameraad. Hey! Dichter van Friesland, Sigrid Kingma, te gast hier dus in deze aflevering van Noorderwien. En gelukkig schroet ze net alleen, maar kies ik nog aardig jongen, toch? Goed, we horen hem op hechten. Ik zeker van de Nijen, dichter van Friesland, want ja, die komt er natuurlijk wel om. We gaan praten over oren manier van wutkunstners, om het zo maar zo te drukken. Dan gaan we het meer over de rap- en hip-hop wereld. Een nieuwsgierig album wordt eigenlijk volgens mij heel nog presenteerd, maar het is ook al wel presenteerd. Het cryptische zit erin dat er nog een mooi optreden komt op Explore Noord. En de presentatie alweer een paar maanden verliezen is. Ik had over het duo, ben je op met z'n trein. Ja, zo ingewikkeld wordt het soms. Quo en Polier, daar ben de beide rappers. En daarnaast zit Elisabeth Kooi, want die is jongeres en dat lid zijn ze even jaren. Jongens, welkom trouwens, alle treien. Leuk naar binnen. Dank u wel. Dank u wel. Dank u. Want je mag eigenlijk met je beiden Noorderlicht uitbracht. Prachtige EP, 8 nummers staan daarop. Ik ben er bij de presentatie, maar er komt eigenlijk nog in. Hè? Vertel even, hoe zit het eigenlijk? Nou, we hadden dat op de plank liggen en wij wilden eigenlijk wel een soort beurs creëren. Als je dus ook wil dat dit geluisterd wordt wat wij nu gaan maken. En we hadden dat in coronatijd, hebben we dat gemaakt bij elkaar op de bank. En eigenlijk was ons idee van dit album wat we nu maken van de bank naar de studio. Dus eigenlijk dat je die stap maakt van dat we opgesloten hebben gezeten 2 jaar. En toen hebben we samen gemaakt en veel met elkaar gekletst. En nu iets met die talenten doen en hup naar buiten treden. En toen hadden we bedacht, ja, we moeten dat wel uit gaan brengen. Want dan heb je een soort aanloopje. Merk je dat er gewoon al iets gaande is. En nu gewoon het summum erbovenop. Nu of nooit. Ja, en dan komt alles bij elkaar op Explore Noord. Daar gaan we straks nog wel even op praten. Quo, wat voor plaat is dit? Omschreeuw eens, wat is het verhaal? Nu of nooit. Ja, het is echt een plaat waarin we eigenlijk naar elkaar en naar onszelf ook gewoon willen waarmaken. Dat we alles op de plaats zetten waar we vaardig in zijn. We hebben ruimschoots 20 jaar aan ervaring met hiphop. En we willen nu gewoon een plaat uitbrengen, zeg maar, dat waarin we onze potentie tot de maximale kunnen gebruiken. En vandaar dat we onszelf hebben uitgedaagd met de titel Nu of Nooit. Je kent ook hoort ik gast Jochen, Atsien en hier in Tusken. Wat voor band hij met zijn beiden? Wat is dat? Is dat muzikaal? Is het een echte vriendschap? Dat is een hele grote... Ja, hij is familie geworden in de afgelopen tijd. Weet Big je? Brother. Ja, dat is ook samen kerst vieren. Dat is 's avonds bij elkaar langs gaan om dingen te bespreken als iemand iets dwars zit. En dat, ja, wat ik zei, die coronaperiode, toen ik heb een gezin, hij woont alleen thuis. Ja, toen is dat nog steviger geworden. En die basis is wel heel belangrijk. En dat merk je ook in de studio. Dus heel veel artiesten zijn bij ons langs geweest. En die merken, die haken gewoon aan
in het veilige landschap wat wij creëren. Dus nee, maar gewoon wel echt een beetje een safe spot. Waar het dus niet zo is, je hebt ook wel rappers waar gewoon, je doet je ding, je moet er 2, 3 takes opnemen. Nee, maar wij denken met elkaar mee. En ook over de inhoud van iets of hoe je iets overbrengt. En ja, dat kan denk ik alleen als je ook echt een connectie maakt met elkaar. Dus dat gaat verder dan alleen die muziek. Alleen dat is wel een hele lekkere ingang om die band te ontwikkelen. Zij is hetzelfde, er binnen muzikanten bij Uitnoegen. En Ingen zit er op een bank. Elisabeth, mooi dat is er best nogmaals. Kun je dat merken, dat die man een bepaalde muzikale bom met elkaar had? Dat viel denk ik als boetesteen er vrij gauw aan, hè? Ja, dat is die safe space. Zo viel dat ook wel. Ik ben eigenlijk gewoon binnenstapt. Ze gaan me vragen van, was u helpen? En dan al improviserend ben we eigenlijk tot dit noemen kwamen. En dat is gewoon heel fijn. Hoor. Geen opsmuk, gewoon zitten, muziek maaien. Oh, dit is vet. Oh, dit is het nog net helemaal. Nog even proberen. Ja, dat is heerlijk. Ja. Wat in de achtergrond qua muziek? Ik bedoel, net alleen de popmuziek, hè? Nee, juist net. Nee, ik ben klassiek zangeres. Dus ik ben echt afgestudeerd onder het conservatorium. En zong opera en oratorium. Dus dit is heel wat oors. Ja, maar hier staat alles wat iets mee dingen of dit echt helemaal nij voor jou? Dit is wel echt nee. Ik zei correct zien, jongens. Ik ga altijd zijn, ja, hip-hop en rap, dat is eigenlijk net mijn ding. En ik moet een beetje erop weer omkomen. Als het maar goede artiesten gewerkst, ja, dan is eigenlijk elk genre is vet. En ik ben heel wies dat ik mij hun nou aansnier wat jonger mij. Want goede artiesten. Ja, je begint live de man. Even toch, een band gaat bij elkaar zitten in een oefenruimte en dan komt er iemand een themaatje in de oren die sluit aan en dat is dan jammen. Hoe gaat dat bij hem in zijn werken? Komt er iemand een tekst, komt er iemand een beat? Doe je met een pad van elkaar of meisje beiden? Hoe werkt het bij je oren bij hem? Ik denk in dit proces, als het gaat over dit album Nu of Nooit, dat we vooral zijn begonnen met de beat. Maar we hebben altijd al wel onderwerpen in gedachten die we graag willen aankaarten. En het belangrijkste van dit album was dat we dingen gingen delen die we misschien wel pijnlijk vinden. Pijnlijk of waar we schaamte bij voelen, waar we schuld bij voelen. Dus echt ook wel, het is wel reflectie eigenlijk. Mag ik op inhaken? Ja, want het eerste nummer wat wij gemaakt hebben, dat is lastig. En dat was voor ons, dat was eigenlijk net nadat corona allemaal achter de rug was. En je merkt gewoon dat de wereld aan het veranderen was. En je kunt dan heel mooi volgens mij de parallel trekken tussen enerzijds de verandering in de wereld. Maar ga naar die wrijving in jezelf op zoek, zeg maar. Bijvoorbeeld als je oppositie, de ene kant vindt dit en de andere kant vindt dat. Maar ga ook naar jezelf intern op zoek naar, jij hebt beide kanten ook in je. Jij bent niet de ene kant of zo. En volgens mij hebben we dat gedurende het hele schrijfproces en hoe wij daar dan over praten, dat ook telkens die tegenstellingen in onszelf gezocht. Dat is dus nu of nooit. Dus nu of nooit zelf dingen doen. Dat is nu of nooit dingen veranderen in de wereld. Het is niet het een of het ander. Want als het nooit is, dan komt er ook weer een nieuwe nu. Weet je, zo hebben we telkens misschien wel tegen sommige non-dualiteiten een beetje ingeknokt met onze muziek. Zal maar even een zin, maar toch je hem een beetje centraal stelt bij je EP. Een sprankel van hoop in donkere periodes. Van Noorderlicht, ja. Ja. Dat is even een fragment. Al die zin die je al creëert. Maar dit weer wel een hele belangrijke dus voor je. Ja, dit is wel een hele belangrijke voor ons inderdaad, om vooruit te komen. En zoals Jan Willem al zei, Noorderlicht was ook met het doel om een soort van buzz te creëren voor deze plaat, voor Nu of Nooit. En hier in deze plaat dan gaan we de hoop uitkristalliseren eigenlijk naar zinvol, relevant, help me even. Dat is dus wel dat is die potentie benutten, denk ik. Want dat is inderdaad, je ziet dat sprankeltje hoop. Ja. Maar daarna stap je op en dan ga je daadwerkelijk van de bank naar de studio toe. Ja. Om van die hoop, om dat ook echt licht te geven. Zodat het meer is dan alleen maar een sprankeltje. Maar gewoon een hele vuurbal die over iedereen heen gestrooid wordt straks. Je neemt die keuze met beide handen aan. Die kans en die hoop. En daar wil je het maximale van benutten. Zodat je jezelf trots kunt maken en later kunt zeggen van, dat heb ik mooi gedaan. Ja, maar dat was het ook volgens mij voor ons beiden. Want wij doen dus allebei al heel lang wat. Maar eigenlijk nog nooit dat je echt een album hebt. Daar heb je echt de tijd voor genomen. Heb je instrumentalisten heb je daarvoor uitgenodigd.
ben je echt na gaan denken van nummer voor nummer. Hoe wil je het? Dat proces met alle emotionele lagen waar je doorheen gaat in het mixen en masteren. En mensen er wel op en eraf weer daardoor heen gaan. Dat wilden we heel graag. Van nee, dat moet je een keer gedaan hebben. En als we dat nu niet doen, ja, dan ben ik straks... zo oud als Willem. Ja. En dan wordt het echt serieus, jongens. Ja. Dan kan je niet meer rappen, toch? Nee, maar ben ik voor het kleer mee. Explore de Noord. Wanneer? Hoe laat? Waar? Mooie kerel die Willem, hè? Ja. Explore the North. Zaterdag 25 november. 7:30 's avonds tot 8:30 in Neushoorn. De Arena. Ja. En... het was eigenlijk de bedoeling dat we op die dag ook het album zouden uitbrengen. Maar dat hebben we dus ook uitgesteld. Vanwege dat wat hij net zei inderdaad, om de potentie te maximaliseren. Ja. Nog even één ding, dat vind ik altijd belangrijk bij zeker hip-hop en rappers. Waar beats maken. Cloudmind. Ja, dat verhaal moet je nog wel even horen. Want Cloudmind, dat is een jongeman die heeft zijn studio boven Schaaf. Dus we hebben in de studio boven Schaaf hebben we dit gemaakt. En hij maakt hij indie muziek. En wij kwamen bij hem met de vraag of hij Noorderlicht wilde gaan mixen. Hij zei nee. Ik wil zelf dan maken. Dus dit album, en zelfs Lastig, hè, die je dus ook te horen hebben gekregen. Dat was zijn eerste beat die hij ooit maakte. Zijn eerste hip-hop beat. En dat is dus ook wel uitvogelen van waar horen de stemmen te liggen? Waar liggen de verhoudingen in de muziek ten aanzien van rockmuziek of indie muziek? En ga je gezamenlijk echt door zo'n heel zoektocht heen. En daardoor is het ook wel muzikaler om die brug te slaan. Ook met mensen die dus niet van hip-hop misschien houden. Maar altijd met het doel om ook die lui die echt keiharde hip-hop heads zijn. Dat die denken, ja shit man, dit zijn wel keiharde verses die hier gezet worden. Dit is de goede shit man. Ja. Nou, als oude lul weet ik dat zelf nog wat te vertellen. Goed jongens, we zijn hartstikke vier. Elisabeth, nog even hoe jij. Bist u verder mee bezig op dit stuit? Bist mij bepaalde producties op een paard? Ik ben met verschillende concerten op een paard. En dat is wel leuk om te zien. Ik ben zelf echt dwaande mijn dingen te schreeuwen. Dus ik ben dwaande met mijn eigen opera. Een opera Arend over vogelspotters. Dan daar duurt om bij de hele opera hier nog eens te komen. Zullen we het zeggen? Dat gaan we doen. Maar nog bij deze beide heren. Zeker. Dit is het. Met z'n trein. Live in Noorderwien. Is het continu de uitdaging om te zoeken naar de vorst in jezelf. Deze wereld is jouw thuis. En als je voelt dat er gebrek aan leiderschap heerst, dan is het tijd om nu te zoeken naar de leider in jezelf. Open de ogen en kijk, de koning te rijk. Prinsessen en een koningin, dat is mijn koninkrijk. Zonder pracht en praal, zonder groot paleis. Alles is nice, alles van waarde, gewoon binnen handbereik. En dat is king shit, en dat besef ik pas op het moment dat ik met mezelf in de clinch lig. In mijn king size zinnen schrijf over wat er van binnen zit. Waar het echt om draait is wat me recht in de ogen kijkt. In het land der blinden is de schelen al koning. En ondanks dat gegeven bleef ik veel te lang koningsprins. Niet altijd gefocust, bleef plakken als post-its. Nu klaar voor de troon en de kroon die bovenop mijn hoofd zit. Naar eer en geweten neem ik de leiding in handen. Een eerlijke leider bekijkt het van meerdere kanten. Treed het volk tegemoet met een open vizier. Niemand hoeft te buigen, dit is koning Willem IV.
Geest verruimen, mijn verstand bereidt Mercurius. Ijver in strijd als Julius, kijkwijze van Confucius. Terwijl we collectief zoekende zijn naar hoe het zit. Spit ik crème op plekken waar het gevoelig ligt. Bevolkingsgroepen lijden, moet erover schrijven. Woordvoerder voor het volk kan er niet over zwijgen. Andere tijden, meer angst in de omgeving. Minder bezig met mentaliteit, meer mentale problemen. Kan me niet langer meer aan toegeven, kan niet langer toekijken, nu moet ik jullie toespreken. Blijf niet langer onzeker met het gevoel leven. Problemen geven kansen, weet dat je ze moet nemen. Net als mijn pa, gast daar bij de jaren 70. Zuinig met elke stuiver, rustig sparen voor verbetering. Dus met het oog op de toekomst weet ik dat ik vooruit kom. Ken mijn kracht, kennis is macht, we leven rijkdom. Borst vooruit, niemand mag staan. Kom vooruit, schreeuwen uitstaan. Borst eruit, iedereen uitstaan. Polier, Quo, Elisabeth Gooi, Cloudmind op de beat. Queen Elizabeth. De EP Noorderlicht is intussen de Zuid. Zit wel gewoon on de stream. Op internet dus, Spotify onder oren. En de Nijl Plaat ligt nog even op een wachtje. Ze staan dus live op het Explore the North Festival. Quo en Polier. En ik moet zeggen, fantastische rappers hier uit Friesland bij. Begin ik naar een fantastische muzikant. Meer als Signe Vlien, hier met ons te gast. En Joert Wij. Hij zit voor een volle zaal in Neushoorn. We praten straks over zijn nieuwe album en zijn nieuwe singles. Maar dit is hem eerst live in deze studio. Spintvis, live in Noorderwien. Het wordt een hele mooie dag vandaag. De stoelen gaan naar buiten en er hangen nieuwe slingers in de heg. Meneer Van Ouwenaar zet alle dingen recht. Hij fluit heel vals en zwaait naar de portier. Er is behoorlijk wat bezoek vandaag. Wespen op de appeltaart, de koffie komt voorbij. Ik vind dit best. Ik zou niet weten wie er jarig is, hoera. Of hoe het nou toch verder moet met mij. En de dag is kort. En de dag is lang. 'S'avonds zijn er stemmen en een liedje op de gang. En ik doe precies wat de dokter zegt. Goed je groente eten en niet te laat naar bed. Niet met die pen, niet op de grond, niet elke keer, niet in de zon, niet op die toon, niet tegen mij. En de wolken gaan voorbij. Vaarwel, vaarwel. Ik hoop maar dat er roze koeken zijn. Dat er roze koeken zijn. Het wordt een hele mooie dag vandaag. Ik weet zeker dat ze komt, want ze was hier gisteren ook, in donkerrood. En de zon scheen en toen aten we Chinees. En ik weet zeker dat ze wist dat ik naar haar keek. Ze is hier nieuw, ze is genoemd naar een prinses. Alles is zo anders nu, sinds een week en 14 uur precies. Ik weet niet wat ze van me vindt, maar ik doe mijn best. Zachtjes praten, rustig naar de les. Ze is zo stil, we drinken thee. Het is al laat, ze neemt haar pil. Die neemt haar veilig mee en zacht.
naar het einde van de nacht. Slaap wel, slaap wel. Ik hoop maar dat ze nooit zo droomt als ik. Dat ze nooit zo droomt als ik. Ze zeggen dat het wel iets frisser worden zal. Ze zeggen vaak hetzelfde. En geregeld dat het goed is voor het gras. Ik weet nog steeds niet wie de jarige nou was. En ook niet hoe het nou verder moet met mij. En de dag is kort. De dag is lang. 'S'avonds zijn er stemmen en een liedje op de gang. En ik doe precies wat de dokter zegt. Ik vind alles best. En meneer Van Ouwenaar zet alle dingen recht. Na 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 na. Tu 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 tu. Na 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 na. Mooi versje van een artiest die we heel lang alleen al eens een keer de gast gaan hadden. 2000 zie het Spinvis ook in deze studio. En ik ben toen genoot ik al van zijn prachtige versjes en nou nog steeds. Wespen op de appeltaart. Ik wil hem daar even naartoe aan de vreegje. Hij komt dit weekend in Friesland daar voor een uitverkochte zaal. Zit ik hem er even bij Neushoorn. Dus dek is net meer hinnen. Maar gelukkig hebben we de beelden nog. Mooi dat je er bent. Welkom. Eerst even over dit nummer. Weet je nog hoe je dat schreef? Wespen. Dat was... In België is er een organisatie die probeert psychiatrische patiënten om een beetje acceptabel te maken dat die mensen... Je bent gewoon ziek zoals je ook een been kan breken. Kun je ook gewoon weer beter worden. En er is iets om mensen met een psychisch dat die raar zijn. Die zijn alleen maar tijdelijk ziek. Weet je wel? Dus dat probeerden ze aan te geven. En toen vroegen ze aan een aantal mensen of ze een liedje wilden schrijven over die situatie. En dat is Wespen geworden. Dus, prachtig liedje. Begint het dan met een tekst of heb je dan een akkoord al in je hoofd? Het begint meestal met de melodie. Ja, melodie. En dat is een melodie die vraagt dan om een bepaalde sfeer. En dan komen de woorden vanzelf eigenlijk. Nou, niet vanzelf. Het is wel hard werken, maar het begint wel met de melodie. Ja. Ik zei al, je bent ooit te gast geweest, 2007. Ga ik je niet al te veel aan herinneren, want de tijd vliegt natuurlijk. Maar het zegt wel dat je inmiddels al een behoorlijke tijd meedraait in de muziek. Dat schrijven van nummers en het produceren en het ontwikkelen van nummers, is dat heel erg veranderd door de jaren hè, bij jou? Of doe je nou eigenlijk stiekem hetzelfde? Ik doe eigenlijk hetzelfde. Want dat is nou eenmaal... Ik ben gedebuteerd, toen was ik... Spinvis gedebuteerd, toen was ik 40. En dat is in de popmuziek echt weer laatbloeier. Ja, stokoud. Maar dat heeft heel veel nadelen. Maar het voordeel daarvan is dat je hebt een handschrift ontwikkeld. Je weet wat je kan, je weet wat je niet kan. En dit is nou eenmaal hoe je het doet. En dat zal niet meer veranderen. En de liedjes zijn niet allemaal hetzelfde. Dat hoop ik tenminste. Maar de manier van werken is zoals ik het doe. Ja. Dat geldt ook voor je laatste album, nog niet zo heel lang geleden uitgebracht. Voor een echte bandplaat. Terwijl je wel ooit begonnen bent, knutselen en knoeien op de zolderkamer. Hè? Maar ben je dat op zich wel meer een bandmuzikant geworden? Nou, op die plaat speel ik ook eigenlijk alles zelf. Ja. En, maar je bent nu aan tour, echt met een bandje? Oh ja, zeker. Nou, een bandje. Het is echt het is een serieus gezelschap. Ja. Maar wat ik belangrijk vind, is dat de muziek zoals die op de plaat staat, dat is niet noodzakelijk van wat je op het podium gaat zien. Want dat is al klaar, dat is al af. En dan vind ik het leuk om aan de mensen, ik heb allemaal mensen omheen verzameld. Het zijn allemaal multi-instrumentalisten, dus die spelen alles. Violen, cello's, trombones. Je kan ze gek niet verzinnen. Om dan opnieuw een liedje te bekijken en opnieuw een arrangement te maken. En opnieuw te kijken wat zit er nog in het nummer wat we nog niet hebben ontdekt. En het is een constante reis en ontdekkingsreis om te kijken wat er in dat liedje zit. Superleuk om te doen, ja. Je hebt inmiddels alweer 2 nieuwe singles uit, maar ik wil toch even over het album praten. Bebop, Alula. Nou, dat slaat natuurlijk op het nummer van Gene Vincent. Was dat een held voor je? Nou, kijk, Spinvis is geen rock'n'roll. Nee. Ik denk dat iedereen dat wel... dat is geen geheim. Nee. Maar
ik hou heel erg van popmuziek of rock'n'roll, hoe je het ook wil noemen. En dat is ooit begonnen. En mijn teksten, zoals je net ook hebt gehoord, ze betekenen wel van alles, maar je weet niet meteen waar het over gaat. Nou, dat is ooit begonnen in Bebopalula. Dus Gene Vincent was in 56. Die zong Bebopalula. En de helft van Amerika, die had geen idee wat hij bedoelde. En de andere helft, de jongere mensen, die begrepen, die voelden dat het betekent niks, maar het betekent alles. Het is een levensgevoel. En toen dacht ik, dat is nou eigenlijk wat ik met mijn teksten altijd probeer uit te drukken. Dus ik kan niet precies vertellen waar het over gaat, maar voor de luisteraar, je voelt wel wat de bedoeling is. Dus toen vond ik Bebopalula een heel goed woord daarvoor. Hoe is die plaat ontstaan eigenlijk? Samen met de band of heb je die ook voornamelijk alleen geschreven? Ja, dat doe ik allemaal. Doe je altijd hetzelfde? Ja, dat is zoals je een boek schrijf je ook alleen, of een schilderij maak je ook alleen, denk ik tenminste. En maar als het helemaal klaar is, dan geef ik het ook wel uit de handen, hoor. Dan is het niet meer van mij en dan is het van iedereen. En, ja, kijk, ik ben eigenlijk met de band alleen maar een soort tuinman. Dus ik moet het onkruid wieden, weet je wel. Want iedereen speelt het vol. Drummers zit altijd alles vol. Dus nee, maar kijk, net als in relaties of met vriendschappen, mensen zijn op hun best als je ze vrijlaat. En dat is bij muzikanten niet anders. Dus ik moet proberen constant een balans te vinden tussen waar de vrijheid is en waar het liedje moet worden gespeeld. Dus ja, dat. Ja. 2 singles inmiddels ook uit, zag ik op Spotify. Zit je met andere woorden in een enorme productieve tijd of zo? Het is bij mij een constante output. Dus wat een plaat is, ik ga niet met niks beginnen. Ik ben de hele dag bezig. Ja, nu moet ik naar Leeuwarden rijden, dus dat ging moeilijk. Maar als ik vrij ben, dan ben ik aan het werk. En dan snij ik, op een gegeven moment snij ik het af. Nou, dit is dan de nieuwe plaat. Maar ondertussen zijn er alweer nieuwe dingen, komen er alweer aan. Dus die 2 liedjes die daarna uitkwamen, die waren gewoon nog niet af. Heel simpel. En toen kwamen ze af en toen heb ik ze maar achteraan geplakt. Zo. Over live gesproken, ik neem aan dat je deze gitaar ook gebruikt voor je live optreden. En de bouwer ervan komt naar je optreden hier in Leeuwarden. Is het zo'n bijzondere bouwer? Nou, het is een heel bijzonder. Dave Den Hartog heet hij. En die heb ik ontmoet. Wat bijzonder aan deze gitaar is. In Utrecht heb je Tivoli Vredenburg. Dat is een hele oude, mooie concertzaal. Die daar al 40 jaar bestaat. Ooit op een dag, een jaar of 15 geleden, hebben ze bedacht om het podium opnieuw af te breken. Een nieuw podium. Maar op dat podium heb ik de Rolling Stones gezien. Weet ik veel. Dus Dave is in staat geweest om Oh, wauw. Dit is het podium van het oude Tivoli. Echt te gek. Ja. En je ziet hier nog alle tekens. Dus op deze planken hebben mijn helden gestaan. En hij heeft dus... Gelukkig was het niet weggegooid. Hij heeft het hout nog kunnen bemachtigen. En hij heeft 2 gitaren gebouwd van het hout van het podium van Tivoli. En behalve dat het verhaal heel goed is het ook ontzettend een goede gitaar. Ik bedoel, dit is heel knap wat hij heeft gemaakt. Want dit is dit is een holling, maar dat betekent dus dat in de klankkast zit er een extra blok hout. Hier hetzelfde. Het is echt een kunstwerk. Maar dit is dus het hout van het podium van Tivoli. Dus, nou, hij komt vanavond. Dus, het is de eerste keer dat ik op het podium mee ga spelen. Nee, de tweede keer, want het nu dus. En ja, dat wou ik even ja, mooi verhaal. Zijn we gek op dit soort verhalen. Ja. Laatste, je gaat nog 1 liedje doen. Welke? Nou, dat gaat over God. En het heet De Zevende Nacht. God is klaar met alles. Hij is helemaal blij met zichzelf. Dus hij zweeft nog 1 keer over de wateren. En dan kijkt naar alles. En hij kijkt zo naar Adam en denkt, nou, dat is die kerel. Nou, dus had beter gekund, maar het is niet anders. En dan kijkt hij naar Eva en hij is heel erg verliefd geworden op Eva. Maar hij heeft haar zelf gemaakt, dus dat is wel een dingetje. Dus probleem. Ik ben blij dat hij hier in de studio is. Nog 1 keer dus in Noorderwien live. Spintvis. Dit is het begin. Maar het lijkt wel een einde. Ik
Ik weet niet wat het is. Ik voel me woest en leeg tegelijk. De 7e nacht. De laatste hand. Het begint. En het is voorbij. Alles is van mij. Ook het licht. En ook het water. De man is wel oké. Maar ik twijfel over haar. Ik weet niet wat het is. De laatste tijd denk ik vaak alleen aan haar. Hoe ze loopt, hoe ze lacht, wat ze ziet, heb ik gemaakt. Ik kan het weten. Maar als ze droomt, kijk ik naar haar, kijk ik naar wel terwijl ze slaapt. Ze doet alleen maar wat ze wil, het lijkt wel of alsof ze twijfelt. Haar wegen zijn zo ondoorgrondelijk vandaag. De 7e nacht. En ik zweef over het water. De sterren in mijn hand. Zou ik ruilen voor 1 dag? Alles is van mij. Maar de laatste tijd, het leek niet wat het is. Ik voel me woest en leeg tegelijk. Ik ben alleen. Voor altijd. Hoe ze loopt, hoe ze lacht, wat ze ziet, heb ik gemaakt. Ik kan het weten. Maar als ze droomt, ben ik haar kwijt. Kijk ik naar haar terwijl ze slaapt. Ze doet alleen maar wat ze wil. Het lijkt wel of alsof ze twijfelt. Haar wegen zijn zo ondoorgrondelijk vandaag. Ze doet alleen maar wat ze wil. Het lijkt wel of alsof ze twijfelt. Haar wegen zijn zo ondoorgrondelijk vandaag. Fantastisch om Spinvis weer eens in de studio te hebben. Hij zit voor een uitverkochte zaal overigens dit weekend in Neushoorn, dus daar is net meer heen. Maar ik ben blij dat wij de beelden nog gaan en dat hij hier de studio ondwaan wordt. We doen nog even een live nummer van dat duo wat we hier in de studio hebben. Prachtige plaat, het is al wat te vinden op internet. Katoe Quo en Polier live in Noorwegen. Mijn naam is Polier. Quo aan mijn zijde. Nu of nooit komt eraan, onze nieuwe plaat. 25 november presenteren we dit op Explore de Noord. Wees daar. Werd in mijn schoot geworpen, zo ben ik groot geworden. Geboren in het westen, comfortabel, comfortzone. Hoefde niet te knokken, altijd eten op het bord. Goed belegde boterhammen, ik ben niet bekend met honger. Dacht alles al te weten, deed de HAVO op mijn sloffen. Maar had geen idee van wie ik was of wat ik wilde worden. Alles goed geregeld, dik in orde, onder controle. Pakken privileges, papa dokter de colleges voor me. Jaren later ontdekte ik met alleen talenten. Red je er niet, zo gaat het hem niet worden. Alles draait om werkethiek en om energie naar voren. Kompas op het noorden, met de bos vooruit klim ik uit die hoge toren. Stemmen in mijn hoofd, echo's uit het verleden. Voor lange tijd verdoofd, maar ze blijven aanwezig. Wie kent de bron? Wie kent de bron? Wie kent zichzelf? Wie kent de bron? Wie kent de bron? Wie kent de bron? Wie kent zichzelf? Wie kent de bron?
telkens teleurgesteld als ik presteer onder mijn vermogen. Weten dat het altijd beter kan dan dat ik blijf vertonen. Blijf op die helling lopen, ga weer over grenzen. Voor mijn omgeving overduidelijk dat ik overwerkte. Ongezonde gewoonten, zonder oog in oog te komen met de feiten. Elke jonker die je spookte was een reden voor ontspanning. Steeds kon ik ontsnappen aan het gevoel van overspanning tot de plotseling iets knapte. Fuck het denken van zwart, het is never acceptabel. Hoezo? Lager dan een 10 als ik het kan behalen. Ik was de slimste van de klas, geen reden om te falen. Nu volg ik de les dat ik mag leren door fouten te maken. Stemmen in mijn hoofd, echo's uit het verleden. Voor lange tijd verdoofd, maar ze blijven aanwezig. Wie kent de bron? Wie kent de bron? Wie kent zichzelf? Wie kent de bron? Wie kent de bron? Wie kent de bron? Wie kent zichzelf? Wie kent de bron? Stemmen in mijn hoofd, echo's uit het verleden. Voor lange tijd verdoofd, maar ze blijven aanwezig. Stemmen in mijn hoofd, echo's uit het verleden. Voor lange tijd verdoofd, maar ze blijven aanwezig. Wie kent de bron? Wie kent de bron? Wie kent zichzelf? Wie kent de bron? Wie kent de bron? Wie kent de bron? Wie kent zichzelf? Wie kent de bron? Wie kent de bron? Wie kent de bron? Wie kent zichzelf? Wie kent de bron? Wie kent de bron? Wie kent de bron? Wie kent zichzelf? Wie kent de bron? Big up naar Cloudmind, de producer van het album Nu of Nooit. Big up naar Red voor al zijn adviezen. En big up naar Willem Waldpiek, Noorderwien voor onze kans hier. Yes. Ja, deze beide heren bewijzen me weer dat er in Friesland fantastische hip-hop en rap maken wordt. Het zit er haast op. Deze aflevering van Noorderwien. Op vast bedankt voor het zien en harkje. Ja, je weet het, dichterscollectief Rikst bestaat 4 weken. Mooi boek in eruit kwam. Al je activiteiten. En ik ga ze 4 weken lang hier in de studio. Zij mij het programma besluiten. Met woorden, het is 5 van Rikst. Op het duo fietsen wij het Oudloon in. En ik maar wiezen. Jum hem, de Tour van Haarlem, daar. En die van Woenswet, jost de pleats bij de Wiede Mar. Net zo dicht bij de berm, zei mem. Komt er een auto aan? Ik stuur en mem ken mooi traapje. De boeterblommen bloeien in de wal. Jost de ene pieken in een sleet, mem. Daar liep die bonte leeuwen. Zat zij dat jeder die, maar mij achterop, wies ik haar nou. De kei in het loon, skiep maar lammen, zo blauw de loft van dagen. Wat hebben we heute en ik hier ook vaak fietst, zei mem. Wat heerlijk, de wind trog het hier. Ik zeg de sterren in de mar, onvoor die in het universum. Het wetter voor een woestijn, haar visk voor balstjen. Hoe vind ik het paad in jippe wolken? Het spoor naar Venus? Ik val omheeg en je de stilte van de oerknal. Hoe vang ik het skaat? In de Maasdiezen? Hoe ren ik net in cirkels? Ik tel de groeden van de ierde. Dwest mijn toost met tranen, ontmantel je mijn leefdes met het zieskaaf en verjet te dremen. Op het zwarte hinder van de nacht vleen ik voort, de storm te meten, dat memmes erems mij wachtje. Memmes erems, memmes erems. De parken steen te zwarrelen. Blossem in de maaitijd, groeit in de simmer. De jestwin blies ze van de beem. Ik zocht haar uit het gas. Stien hut kennen ja de val wel terugsteen. De parkers steen te zwarrelen. De hannen ben mij bruin van skielen.
In de kranten staat een foto van een hoofd dat wie kwartlien in je brachten. Achter in de 50 is net een makkelijke leeftijd. De parkers staan te zwarrelen. Op een soort plakken is een nare man aan het bewaard. De rolje werden kappen. En we moeten ook nog van het gas houden. Maar bed kan ik die hoorn vasthouden. De parkers staan te zwarrelen. Ze worden stadig, zeeft en rozer. Het wie krekt of ik toch het sketten wie. Maar net vernaam dat er nou een god in ziet. En ik bloed verleer. Het wie een stil schot. Doet ik wiet onder de tekkens van de nacht lei, heb ik mij mijn hand de maas die ze stikken slijn. Van wolkenzolders striel je Jacobs ledders horizontaal mijn hert voorbij.